De positieve resultaten van onze realisaties. Pieter Paul Ruwens, die stoïcijn was en ambassadeur. De muziekwedstrijd Koningin Elisabeth, waar zelfs de koning komt. Denk daar eens aan, zegt de minister, een van de 29 die België besturen. Hij is advocaat, hoogleraar in recht, juridisch adviseur voor 3 firma's. Hij zetelt in te veel beheerraden om op te noemen in 1 vers. Met zijn schoonzuster heeft hij een bouwonderneming en met de bisschop de meeste aandelen van een brouwerij en de bank van de arbeid. Zijn hobby's zijn tuinieren en wandelen aan zee. Dichters zijn, zegt de minister, vetters. Gezeur over de ziel. Wat heeft de gewone man daaraan? Constructief denken is er niet bij. Want welke dichter spreekt ooit over, je zal lachen, lach gerust, onze E3-weg die stukken van mensen heeft gekost. En in principe toch net zoveel esthetische ontroering kan verwekken als de zee, de Schelde of een moederborst. Of over onze groene zones, als je in de natuursector wil blijven. Of over onze tapijtweefkunst, beroemd tot in Detroit. Hij heeft een gezonde kleur en een knobbel voor cijfers, alhoewel hij niet zo'n spreker is. Gelukkig, zegt hij, dat men de debatten in de Kamer niet uitzendt in de televisie. Stel je voor. Nee, daar hebben wij een stokje voor gestoken. Ik begrijp, zegt hij, dat dichters in hun sfeer moeten verwijlen, hun eigen sfeer. Ik ken veel dichters persoonlijk. Ruisling van Wilderode, van Ruisbeek, van Herkenrode, Ranke. Te veel om op te noemen in 1 vers. En allemaal hebben zij hun eigen sfeer. Maar toch, wat heeft de gewone man daaraan? Zijn stem stolt als kaarsvet. Hij heeft gelijk. De dichters spreken niet over het atoomenergiecentrum van Mol of over de groene zones. Ook niet over het jaar 1951, toen Boudewijn de eerste koning werd. Terwijl de koning werd gekroond, riep senator Lahoe van Luik: Leve de Republiek! Een paar dagen later belden 2 heren bij hem thuis en schoten hun revolvers leeg in zijn schedel, zijn schouders en zijn lever. Niettegenstaande een grondig onderzoek kan het gerecht de moordenaars niet vinden.